De gekozen leden van de Nationale Assemblée worden op maandag 29 juni 2020 beëdigd en toegelaten voor de zittingsperiode 2020-2025. Deze vergadering zal door de fungerend voorzitter worden geleid, die het oudste lid in jaren is en vooraf door de president wordt beëdigd. Suriname is net als de rest van de wereld in de ban van de coronapandemie. Daarom zullen er voor de toelating en beëdiging van de assembleeleden ook de in het land geldende COVID-19 maatregelen in acht worden genomen. In dat kader is besloten dat de camerateams van de televisiestations STVS en ATV vanwege hun landelijk bereik tot de vergaderzaal zullen worden toegelaten voor de live uitzending. Ook over de bemensing van deze twee teams zullen er afspraken worden gemaakt. Deze buitengewone openbare vergadering zal ook te volgen zijn via DNA-televisie en het YouTube-kanaal van het parlement. De andere televisiezenders die behoefte hebben aan beeldmateriaal zullen via DNA hierin voorzien worden. De schrijvende pers en alle andere media die de vergadering willen bijwonen zullen dat kunnen doen van onder een tent met een scherm. Verder zullen leden van de verschillende media in overleg de ruimte krijgen om vanuit de bovenzijde van de zaal een foto te schieten of kort te filmen indien er behoefte is aan eigen beeldmateriaal.